Wat hebben Frank en Mirella eigenlijk met carnaval? Ja, tot nu toe niet veel, maar ja, Frank had zoiets van, nou, we gaan het toch maar een keertje proberen, waarom niet? Met de paplepel ingegoten. Hè? Ik ben geboren in Bergen op Zoom. Krabbegat. Nou, dat vinden wij in Bergen nog steeds de beste carnavalstad van Nederland. Maar dat zullen meer mensen van hun eigen geboortestad zeggen. Dus voor wat het waard is. Maar ja, dus het carnavalsgebeuren is mij niet vreemd. Maar je bedoelt natuurlijk als duo hebben we nooit echt specifieke carnavalsplaten gemaakt. Dat klopt. Maar dit liedje, dat zul je straks wel horen, dat past er perfect in. Hoe heet het liedje? Het heet, en je moet het niet persoonlijk opvatten. Ja, dat komt door jou. Ik zal haar aankijken. Ja, dat komt door jou, mijn lieve schat. Ja, en wat komt er dan door jou? Ja, het is mijn schuld dan, hij zegt het nou. Nee, maar ja, het is een leuk vrolijk nummertje. Dus, het heeft al ooit op een album gestaan, vroeger, van Frank en Mirella. Dus, maar het is wel weer een beetje opgefrist. Dus een beetje up tempo gemaakt. Dus, ja. Ja, Pia Kartner heeft het ooit geschreven voor ons. Dus ja, die kent het klappen van de zweep wel, hè, als het gaat om carnavalsliedjes. Dit liedje heeft zo'n tempo als bijvoorbeeld, kan ik me herinneren, de Twee Pinten vroeger. Bij ons staat op de keuken, de kadoem, kadoem, kadoem. Dat tempo, dat vind ik dus echt carnaval. En ja, dat heeft dit nummer ook. En bij ons is het dan wat, omdat we natuurlijk met een gemengd duo zijn, wat romantische noot eraan toegevoegd. Want de liefde moet doorgaan, hè, met de carnaval.